Hier in Nachtelmeer wordt natuurlijk ik bewolkt. En hier en daar voel je in onze provincie wat regenwetter. Een soort wetter smeert het net op. Het waait een hele storm. En als het door wetter, hè, ik denk dat we wetter van beschutting krijgen. Van Mandy op Tiesje. Maar nu eerst nog joen en vannacht. Dan hebben we het over toch ik nog wel wat lichte rein. Ik flinke droege perioden. Meest bewolkt, misschien een enkele opklaring. Maar daar blijft het hier en daar bij. En de wind die houdt hem op een nijdel. Die wordt zwak of matig. Komt uit het zuidwesten waaien. Dan zetten we terug naar morgen. En morgen wordt een dag mooi, toch wel wat zinnen. Ik bewolking, een protenbewolking mag ik zeggen. Maar de zinnen komt er nog wel even aan te pas. En de temperaturen komen wat hoger te liggen. Als je het komen uit om en bij de 16 graden. Op de waterhouden onze 18, 19 graden verder op de provincie. Maar de hoogste temperaturen in het zuidoosten en het oosten. Ja, de wind die is er weer. Krachtig onthut uit het zuidwesten waai. En dat betekent ik een waarschuwing voor de wetensport. Maar dat betekent dat we kans hebben op windstichten. Dan terug naar het fruitsjoch. Een manje die toch wel aardig waarbrengt. De simmer is weer om. Maar 22 graden. En we hebben het manje oer droeg waar. In de nieuwtijd, in de nacht. Pittige rein en tongenbuien, dan komt er wat meer wetter. Dan binnen ik wel een ta en dan op Noortige 16 graden. Een stuk koeler, nog een bui of een buiken. Maar de zinnen kan ik al eens even tevoorschijn komen. En op Azië is het dan 18, misschien wel 19 graden. Dan gaat die temperatuur bij wat omheen. En we moeten morgen, nee, manje, maar weer even in het waarschuwen.